kerstje kan. Ja, dat is wel welkom op de dag dat Helmond haar 74ste bevrijding viert. In feestelijke stijl. Een speciaal welkom aan de veteranen die hier aanwezig zijn. We zijn heel erg vereerd dat zij hier vanavond staan. Er is hard gewerkt aan een enorm mooi programma. En allereerst geef ik zo direct het woord aan onze burgemeester Blanksma. Burgemeester Blanksma trapt af. En wordt gevolgd door de Healthy Sisters. Burgemeester Blanksma, graag geef ik u het woord. Een oorlog draag je voor altijd mee. Ik denk wel eens, ik zou ze op een groot grasveld willen zetten, waar ik tegen ze kon zeggen, jongens, luister eens. Ik hoef geen dank, maar ik heb jullie gelukkig kunnen redden. En ik hoop dat jullie heel gelukkig zullen leven. Dames en heren, dit zijn recente woorden van mevrouw Teunissen. 91 jaar, uit Helmond. Helder van geest. De Tweede Wereldoorlog voor altijd in haar hart. Als 15-jarige redde zij de levens van honderden mensen. Zij zat in het verzet. Hielp mensen ontsnappen die eigenlijk afgevoerd zouden worden. En ondanks het gevaar dat zij zelf liep, bleef ze daarmee doorgaan. Tot het einde van de oorlog. Tot de bevrijding. Vandaag. Exact 74 jaar geleden. Mevrouw Teunissen heeft de strijd gevoerd. En de strijd in haar jonge hart gevoeld. En ze voelt het nog steeds. Tot aan de dag van vandaag. Zij is het levende bewijs. Een oorlog draag je voor altijd mee. Helmond Vrij betekent voor mij het verhaal van mevrouw Teunissen. Nog niet zo lang geleden heb ik met haar een zeer bijzonder gesprek gevoerd. 91 jaar. Een verhaal over de impact van het verzet. Een verhaal dat mij zo ontzettend raakte. En dat doorverteld moet worden. Omdat het alles zegt over het Helmond van toen. Een Helmond van voor de bevrijding. Een Helmond in de ban van de bezetters. Met officieren op iedere hoek, met kogelgaten in onze kerken, met angstige uren in schuilkelders, met een opgeblazen veestraatbrug, met zoveel doden en zoveel kapotte dromen, zonder enig uitzicht op een hoopvolle toekomst. Maar het verhaal van mevrouw Teunissen laat ook een andere kant van Helmond zien. Heldendaden van doodgewone, maar dappere Helmonders. Hun verzet redde honderden mensen. De mensen in het verzet riskeerden hun eigen leven. Ze zetten alles op het spel. Voor die ander. Wie van u zou dat durven? De strijd die mensen toen voerden is helaas aan de orde van de dag. We zien het in Afghanistan, in Mali, Irak, Syrië. Het zijn stuk voor stuk landen die maar niet uit de oorlog geraken. En waar mensen al jaren gebukt gaan onder geweld. Moordpartijen en puur verdriet. Vervreemd in eigen land. Doordrenkt met pijn
en wanhoop. Haast onmenselijk om naar te kijken. Maar wegkijken is geen optie. Nu niet, nooit niet. Wij denken aan diegenen die gestreden hebben voor onze vrijheid. Het niet hebben overleefd. De lege stoel zegt voldoende. Een oorlog draag je voor altijd mee. Dat maakt het verhaal van mevrouw Teunissen weer duidelijk. De oorlog laat een indrukwekkende erfenis na. En niet alleen in de vorm van een trauma, maar ook als bron van inspiratie. Als leidraad in ons leven. Om vandaag en morgen alert te blijven voor onrecht. Onrechtvaardigheid. Want niets is minder vanzelfsprekend dan vrijheid. Niets is minder kwetsbaar. 74 jaar geleden, op 25 september 1945, was Helmond vrij. Vrij van angst, van onderdrukking, van onzekerheid. Vrij van alles wat hen weerhield om geluk te vinden. Vandaag is een bijzondere dag om bewust bij stil te staan. Het is een feestdag. Op de vraag wat haar boodschap is voor onze generaties, gaf mevrouw Teunissen mij een treffend antwoord. Ze zei: kort na de oorlog zochten mensen veel eerder contact met elkaar. Ze leefden veel meer in vrede. Dit antwoord geeft eigenlijk de kern weer. De kern van waarom wij hier vanavond bijeen zijn. Het toont het besef van vrijheid als kostbaar goed. Het besef dat wij vrijheid altijd moeten koesteren. En dat gevoel kunnen en mogen we ook hier in Helmond nooit, maar dan ook nooit, loslaten. Laten we in contact met elkaar blijven. Laten we elkaar zoeken en laten we elkaar vinden. Met elkaar spreken en naar elkaar luisteren. Ook al woon je in een andere wijk. Ook al is jouw leven anders dan van dat andere. Laten we, zoals onze koning benoemde tijdens de afgelopen troonrede, met elkaar leven en niet naast elkaar. Bouwen aan een hechte samenleving. Laten we, zoals mevrouw Teunissen dat merkte na de oorlog, het contact blijven zoeken. Dames en heren, jongens en meisjes, fijn dat we hier vandaag met zoveel zijn. En met een bijzonder welkom aan onze veteranen. Het is ieder jaar weer heel bijzonder dat u er allemaal bent. Fijn dat u er bent. Het is 25 september 2018. En we vieren de bevrijding. Volgend jaar, als het exact 75 jaar geleden is dat Helmond werd bevrijd, vieren we dat met een groots festival. Dit jaar is daar vast een prachtige opmaat voor. Want Helmond vrij betekent voor mij een vrijheid die we samen vieren, samen creëren. Maar vooral een vrijheid die we samen koesteren en samen vergroten. De oorlog dragen we voor altijd mee. Maar vrijheid geven we voor eeuwig door. Mevrouw Teunissen is daarvan het grote bewijs. Onze stad is haar. En in haar alle andere mensen in het Helmondse Verzet heel veel dank verschuldigd. Dank u wel. Thank you.
kunt allemaal weer gaan zitten. Muziekkorps, dank jullie wel. Kom zomaar even zien. Of je mij zo blijft ontwijken, omdat dat beter is. Misschien. Ja, ik kom zomaar even kijken. Ik ben mijn ninja, de wakiet en ik ga die noir. Nee, we willen allemaal la. Voor de musical top. One by one, season over. Nog een fijne avond en ik hoop u te zien volgend jaar bij het Bevrijdingsfestival hier in 2019. Dank u wel.